Zandje in de aflevering van Verruut over de As en Willem en wij hebben dit keer. Nou, we zijn waarom naar Burgum, we zijn wel eens vaker geweest en dit is het startpunt van de marathon die aangehouden wordt. En dan denk ik als het goed is of we even een paar man daarin wat met trainen, want het is een heel lang heen met rennen maar. Ik heb begrepen dat er renners binnen en dus doen we even met trainen. Oké. En er komt daar een ervaring van de passant, u te vertellen wat de stand van zaken is en Willem wat boven meer van. Die willen naar de ballenbak in verwachten en dat maar even zien wat dat precies is. Nou, ik zou zeggen, schema. Zandje in de aflevering. Zoals we niet in het begin zijn, moeten we ook wat meer weten van de passant. We hebben twee dames, jongens die staan die van de passant binnen en dat binnen. Gerda Bos en Alice Koolstra. Je bent met de passant bezig. Wat is dat eigenlijk? De passant is een theaterreis. Je gaat in een bus en dan ga je langs een route met locaties en daar hebben we voorstellingen van en terug de bewoners. Er gaan 150 mensen per keer mee, door de treinbus. En waar start die bus dan? De bus die start, wij zijn van Route Noord en de bus die start bij de Prinsfabriek in Dokkum. Daar wil je opwachten, wil je verwelkomd en dan ga je mee de rit. Nou, zo shit, ga je dingen van de straalhaas kunnen vertellen? Vertellen kinderen! Oh ja, nou zullen we beginnen dan. De sigarij is de toekomst. Wanneer in het verlom zullen sigarijfabrieken verliezen. En de mensen zullen van rondom naar de verlombroezen, naar die sigarijfabrieken. En de verlom zal het centrum op elkaar worden van het hele Friesland, dat is net. En wat voor mensen doen hier om mij? We zijn al hier amateurs uit het dorp en wij. In dit geval, als de praat over Route Noord, dan zijn de bewoners van de Vallon en Broeksterwaard die mij doen. In de West-Rijn doen mensen mij, Verwaarden. En dan, als de route verder gaat, dan komen ze in de Dokkum weer om en daar ben ik de mensen die uit Dokkum mij rijden. Alle voorstellingen op een locatie door in maar 20 minuten. 20 minuten, dat is heel 20 kwart. minuten, dat is heel kwart. Soms wel, dus wel logistiek wat langer door. Dat is gewoon zo, er zijn de dingen die wat veroorheuren maken. Maar eigenlijk per locatie door het 20 minuten. En dan stap je vervolgens weer in de bus. Gaan ze buis de locatie op een vlom onschouwd. Dan kunnen mensen terugrennen naar de Westrijnta. Dan rennen ze door een natuurgebied, zodat ze even de voorstelling op een inwerken laten. En dan kunnen mensen in de Westijn. En daar gaat het verhaal eigenlijk verder. Dan krijgen ze koffie, gaan ze pauze. En dan krijgen ze de sigorij spelen in uw stik. Een heel belangrijk gedeelte is dat. En dan krijgen ze daar sigorijkoffie. Wie een voorstelling weg en hoe zijn de reacties van het publiek nog? Nou, die zijn echt laaien. En de reacties zijn echt heel positief. En vooral reacties van, het is heel indrukwekkend en ontroerend. Ja. Vooral dat. En dat is wat ik berieken was, dat de meesten, nou, onrijtje was eigenlijk maar die verhaal. Don't come back no more. No woman, don't treat me so mean. The meanest woman I've ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more. Ja, oké. Dan moet je dat even niet in denken, weet je? Dat is maar een goede voorbeeld, Jan. Er ligt er één voorop in de strijd? Ja, zeker. Ja, die staat inderdaad. Kom op, dan hebben we dit. En wat haal je? Nee! En haal je hem al je herder in de bossen? En wij zullen de centrale as beginnen. Dus de wedstrijd! Mooi. En wij zullen de centrale as eindigen. De wedstrijd! En waar gaat de groepje Metallica groep maken? De wedstrijd!
Nice. En wat is het mooiste plakje van Friesland? Is er Ja. nog plak om dit te beleven? Nou, er ben nog, je kan je nog steeds kaarten kopen. En kaarten kun je bestellen via de lawaai. Kost je zo'n €1,50. Daar houdt net een moeder in. En daar hoort het net mooi in. En dan ga je een hele jonge vertier en plezier. Op een andere manier eigenlijk. Er was eens een oude gierigaard die hier in de buurt woonde. En hij bewaarde zijn geld in een lodenkistje. Wat zeg ik nou? Waarom sta je nou nog steeds op die plek te graven? Je moet meer daar. Zit maar. Hè? Vind ik net meer wat ik ben. Wat ik ben. Ha! Wah! Ik ken net met die mee. Ik ken net met waarom naar jou. Ik ken hem maar net met ideeën. Blijf het daar, meestelijk wezen. Maar ze spoeken me nog heel die door het kop. Nou, wie mag maar naar een auto? Dan ben je op wat shirt op de mensen thuis. 1, 2. Lopke! Ben dit de ziel? Maar ze net in eigen zin! Ik ga er niet in eigen zin! En ga zeggen waarom? Je paniek! Dat ga ik al! Net razen! Doe dat, stelzek! Stilstaan, net bewegen! En dan? Het is echt een aanrader. Ja. Dus wie zou je hem ook even dus? Dat mij net missen, hè? Nou, Hard in de gaten. hartstikke leuk. Als we hem sjoggen, dan zwaaien we heel stiekem. Hard in de gaten, al je mensen die dit naar journaal joggen. De passant, je mij het net missen. Nou, we gaan eigenlijk met 2 maanden hebben we eerst betocht van dat het was heel wichtig was zo om op 24 september dan eens een keer die centrale as iets geweldigs te doen. En toen dacht mij van wat zou het nou mooi wezen om daar een prachtige sportmanifestatie van te maken. We hebben maar Rotary Club Burgum hebben we dat in eerste instantie hebben we dat oppakt. Toen hebben wij de Rotary Club Dokkum en de Rotary Club Lauwersloon hebben we erbij vregen. En ja, zij dat eigenlijk een beetje begonnen te groeien. Wij hebben Stichting Leergeld hebben wij uitgezocht om het geld wat het eigenlijk al opsmiet, want iedereen die scroot voor deze activiteiten scroot die in. En dan kunnen ze alle opbrengsten daarvan die gaan naar Stichting Leergeld. We hebben een website en dat is sportopdeas.nl. En als je daarop zoekt, dan is daar een aanmeldingssysteem waar je dus dan voor het wandelen maas, voor het fietsen, met de funklasse, met de dames en de herenklasse. En dan ga je nog het hutrennen. En de middags, dan komt er ook nog een speciale recreatieve gedeelte komt er nog. Want we krijgen voor het recreatieve gedeelte krijgen we een soort 11 dorpen, halve dorpentocht krijgen we erin. Daar kennen de hele omgeving die kent daar om mij doen en die kent zich daar ook voor op, Jan. Ze gaan over de centrale as naar Dokkum. Hoe bijzonder is dat om te rennen op dat prachtige naaie asfalt? Nou, ik denk dat het heel bijzonder is, want als renner op een stuk autoweg, was nooit eigenlijk de kans krijgt om daar gewoon op te rennen. Dat is heel bijzonder. Het is natuurlijk een heel groot evenement, sport over de as. Liek het mij dat er ook een soort vrijwilligers bij nodig binnen. Ja, we gaan een speciaal team binnen uw regiegroep en die zich helemaal taai-houdt door de vrijwilligers. Dus er zullen in de regio ook alle jaar oproepen die een worden van meesten help ons mij, want er moet zo'n hele berg dranghekken met de plaats worden. Nou, kwartom, het is te vol om op te nemen wat er eigenlijk gebeuren moet, maar daar hebben we een hele berg meesten daarvoor nodig.
Jou zorgen er naar uit? Ik wel, ja, want dit wordt een mega festijn. We gingen van tevoren ik net toch dat het zo allemachtigste groot worden. Maar ja, we zijn er om begonnen en ja, we maken het al met z'n allen. Dus dat wordt natuurlijk een prachtig mooie dag. Hele mooie hoor. Mooie Friesland. Mooi jongen. We hebben hier wel goed met zo'n naar de ballenbak. Ja, maar hier is hier van. Ja, goeie, we weer in Vestbeek. Willem Kooistra. In Vestbeek. Eerst doe ik verder helpen om een muziekje van de ballenbak, maar vallen meer dat heel Ballenbak, dan ben je een beetje verdwaald. Dan ben je in het dierenpark van Science Vertier. Je maakt een dierenpark? Ja. Science Vertier, dat is een speelpark en sinds 4 jaar hier een dierenpark erbij. En daar ben we in 1998 mee begonnen. En ja, het was een idee van ons Heid. Hij zegt de kans om in de eerste instantie oordekte speelplaats te beginnen. En dus met die wie juf en die zegt vaak met schoolreisjes dat het heel waar zal hinkelijk wie. Hij dacht dit maar toch. Het maat ons en ja, toen kwam er een watersplak, maar nou is er echt meer. Ja, inderdaad een watersplak en eigenlijk elke keer ben we teruggegroeid. En nu ben we een heel grote boete door watersteun, we gaan een groot verkeerssteun erbij en we gaan een dierenpark houden direct bij. Ja, dat dierenpark, is er wat meer over vertellen? Van waar is dat? Wat zullen we daar? Ja, dat dierenpark dat had eigenlijk een dubbele functie. We hadden dijbesteding voor mensen met een beperking. En we hadden dat mensen gewoon roeren in en steeds meer krijgen voor de klanten die direct in het speelpark komen. Ja, daar hebben we heel veel verschillende soorten dieren hebben we daar, die het meest niet zien kennen. De grootste is de kameel en de struisvogel hebben we daar. Maar we hebben lietsere dieren als stokstaartjes, knien, geitjes. En het is heel belangrijk dat de meesten dicht bij de beesten komen kennen. Hoeveel bezoekers heimers per jaar? Nou, de afgelopen jaren hebben wij een 24.000 bezoekers per jaar en het lijkt dit jaar dat we richting de 40.000 gaan. 40.000 bezoekers, dan heb je natuurlijk wel wat spektakel nodig. Wat voor attracties ben je zo al? Nou, ik neem ze straks al het verkeerspark. Dat is wel een van de grootste attracties. We hebben een hele mooie apenkooi met echt een fantastische uitbreiding. Eigenlijk ben je het spookhuis. Het is een apenkooi in het donker. Ja, wat hebben we meer? We gaan boordbaan, monorail, heel veel verschillende soorten klimrekken, springkasters vanzelfs kan het ontbreken, midgetgolf, van alles. Juf Janneke, wat vind je ervan? Nou, wij vinden het heel mooi. Wij gaan er graag in, omdat het binnenboordje is, buitenboordje. Er is een beestentuin bij komen en ben je gewoon rond genoeg. Voor kleuters is het gewoon perfect. Je kunt binnenboordje en buitenboordje, nou ja, is het meer waar. Zoals van de week dan kun je dus gewoon binnenboordje en dan heb je toch een heel leuk squalreisje. Ja, van welke squallen ben je? Waar kom je hem bij? Van de Roerganger op het Jereveen. Hier al uit het Jereveen naar Science Vertier. Ja, nou, zo'n 4 is dat net. Dat valt best wel mooi. En als het in de dik is, dan is het helemaal binnen een hele uur. Dus dan is het helemaal niet meer 4. En de ben vindt in de bus ook heel leuk. En ja, dit is gewoon voor u een hele mooie locatie om heen te gaan. Omdat hier alles is wat wij eigenlijk hebben willen. Dus dan is het perfect. Wat maakt het hem nou zo bijzonder als Science Vertier? Ik denk dat het bijzonder aan u is dat wij altijd bij uzelf blijven. En uw identiteit is echt van ben met het boordje. En dat maakt ze zelf doen. We hebben geen computers waar ze achterstappen kunnen. Dat kan bij een thuis worden. Ben je zelf boordje. En dan bieden wij heel veel dingen aan waar ze hun fantasie bijvoorbeeld in kwijt kennen. In combinatie met lekker bewegen. Ja, dat is echt Science Vertier. Nou, ben je hem actief in het gebied waar de centrale as ligt. Ja, wat voor invloed had dat op Science Vertier? Ja, wij zien het echt als een fantastische kans. Wat ik wel van oren meestal niet heb van ja, Boppen de dik tussen Drachten en Leeuwarden komen we net als ze van 4 voortkomen. Nou is er een hele goede dik in daar. Ik denk echt dat meesten, ik zei dat ze 20 minuten voor oor om te rijden, ja, dan ga je gewoon een 4e bereik. Op 1 oktober is er natuurlijk nog het evenement Fruit met de Handel. Je neemt het hele park mee? Ja, het hele park gaat eigenlijk af zelfs. Nou, zonder gekheid, wij gaan met wat verkeersparkauto's in. Is er natuurlijk niks mooier dat in hun eigen verkeersparkauto over de echte centrale as rijden kunnen. Wij gaan met wat beestjes naar daar. Wij presenteren uw zorgboerderij daar. Ja, het wordt hartstikke mooi daar. Dit wordt een zandje in de aflevering. Wat voelt je van? Ja, heel bijzonder. We gaan heel verskaard, maar eigenlijk ben ik een beetje geschrokken hier in Science Vertier. Hier weer festival te zien. Ja, dit had meer tijd dan we toch zien, maar het is wel heel mooi, hè?
Ja, ik ga hem versteld staan. En ik dat de mensen van SAF hier komen hier met schoolreizen. Ja, dat ben ik verrassend. Maar ja, ik zag de Rotary, zag die hutrenners, man, daar heb ik echt respect voor. We moesten even oefenen, maar wie moet er beide nog wel wat oefenen? Ja, de karren moet opgevoerd worden, dat bedoelst u. Ja. En jij al, hè? Een paar, ik weet net wat dat wie willen, maar ik al heel dit kamp is een man tussen en dat wie dan, ik moet echt net eens weer. Maar jij komt er al weer om, dan komen er een bij. Nee, maar dat hier centraal as. Ja, zeker. Centrale Os, in wat is Friesland, komst ook goed van pas. Centrale Os, ik had dit zien, heel liever als de Brennerpas. Zul ik naar griep of naar de pijn, voor de centrale riet het of zo fijn. En we waarom naar huis gaat extra vlot. Ik vind nog niet meer het hoentje in de pot. Alweer, Centrale Os. Het is een mooi in wat is Friesland. Ik heb een nummer van maken van pas. Is die dan de broer? Centrale Os, ja. Centrale Os. Ik had iets zieke liever als de Brennerpas. Hey, gefeliciteerd, we hast opgereisd, maar hoe zit er invallers mee? Nou, klaar. In uw programma. Ja, ik. Nou Willem, de zandje nou al even. Ja? Het einde ervan. Ja, en je gaat iedere keer over die ballenbak komen, maar als ik het wist niet hoe moeilijk het weer om hier te komen, dan ging ik het niet zijn. Maar ik vanuit de ballenbak, de zandje nou al even, bedankt voor het zien en graag naar de volgende keer. En nog wat zien en die leven nog even.